Kersendijk zonder optocht is geen start van een feestweekend. Dit is het. Zonder optocht, is er niks te feesten. Dus. Zonder was. Wij staan hier om kaartjes te verkopen voor de optocht en dan zullen we er net zo vol van, want wij staan achter de stekken, maar ik ben er even tussenuit geklipt en ik zocht toch wel hele mooie dingen. Nou, wij ben hier uniek met de optocht en wij vinden het prachtig. Even beter tref ik in het waar, maar ja, geleden, dat hoor ik zo wat. En ook in met de watsauto's in. Nou, ja, vindt u dit leuk? Ja, dit is leuk. Nou, dat is even daar. Ja! Ja!